dit is eigenlijk gewoon het moment van het jaar om je regenjas weer erbij te pakken. Nou hè, met je stoot een beetje gepraat. Ja, is hartstikke leuk. Zijn jullie net aangekomen? Ja. Nu nog droog? Ja. Gaan we het droog houden? Ik hoop het wel. Maar wat, er zijn ook wel een paar voordelen aan de regen eigenlijk. Je bent sneller aan de beurt. Je kan vooraan staan bij het podium. Zeker voor alle ruimte. Ja, wat wil je nog meer? Ja. Maar kijk, we kunnen ook op fietsen. Oh ja. Het is een illusie dat het weer is. Het is gewoon september. Is mee? We gaan veel wijn drinken en we gaan veel vlees eten, want wij houden gewoon van het leven. Hier, hert. Ja. En? Een tuintje in mijn hert. Jazeker, we hebben de 3 klassiekers van pret hebben hier. We zijn begonnen bij de Zwetterhol, dat is bonbon van zalm. Met overheen blanc en truffel. Ja, lekker. Dan de klassieker van La Villette, carpaccio, zijnwijze. En dan de klassieker van restaurant Pret zelf. Dat is brioche, afgetoast met gevoel de eenenbout en hoi sim. Nee, ja, dit gaat er wel in. Geniet ervan. We gaan weer naar huis en die regen, die heeft ons nu klein gekregen. Precies.